Singing Pelamaas wordt mede mogelijk gemaakt door Bakkerij Broekmans, Stadskappers, Douglas Spanningen, Larabel, Bier en Wijnhuis Spanningen, Doc 6 Theater, Tof Dames en Herenmode en het Jan Smeets Fonds. I will leave my heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend like we're not scared of what is coming next, or scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Oh, and take me by the hand while we do what lovers do. Oh, it matters how they say it. 'Cause what if I never love again? I don't need your honesty. It's already in your eyes, and I'm sure my eyes, they speak for me. No one knows me like you do, and since you're the only one that matters, tell me who do I run to? Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend, and give me a memory I can use. Oh, and take me by the hand while we do what lovers do. Oh, it matters how they say it. 'Cause what if I never love again? Let this be our last sign in love. Let this be the way we remember us. I don't wanna be cruel or vicious. Oh, and I ain't asking for forgiveness. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend, and give me a memory I can use. Oh, and take me by the hand while we do what lovers do. Oh, it matters how they say it. 'Cause what if I never love again? Ja, geef haar een heel groot applaus. Nienke Wijnhoven. En op piano
Begeleid door haar man Geert. Ja. Nienke, hoe is dat nou met je man op het podium te staan? Ja, wij hebben nou een avond babyvrij. En we hebben echt een soort van avondje uit, spontaan. Dus dat is eigenlijk best wel, toch best gezellig, hè? Heel romantisch. Nou, ik vond in ieder geval het liedje bloeide de romantiek helemaal op, toch? Gigantisch. Het gaat alleen niet zo over romantiek, maar dat maakt niet uit. Nou, ik werd er helemaal romantisch van achter de coulissen. Oh, dat moet ik eigenlijk niet zeggen, hè, Nick? Ja, ik voel niks ogen nu in mijn rug branden. Zeg romantiek, dan zeg je Nick, hè? Ja. Ze zei helemaal niks, maar ze keek me alleen maar aan. Ja. Ik ga jullie een hele fijne avond wensen. Nou, Nienke achter de jurytafel. Geert, voor jou is een heel mooi plekje gereserveerd. Ga genieten. En ik zou zeggen, goed voorbeeld doet volgen. Fijne avond. Dankjewel. Jullie ook fijne avond, jongens. Fijne avond. Dankjewel, Geert. Dankjewel. Ja, daar zijn we weer. Welkom bij Singing Peel en Maas. In de voorronde, of via de voorronde, zijn Wim en Paul meteen doorgeplaatst naar de finale. Het publiek heeft ook gekozen en zij hebben nog 4 andere paren laten plaatsen of geplaatst naar de finale. Dus 1 tot en met 5 is bezet. En vanavond komt er dus nog 1 plaats bij. En wie pakt deze plek? Dit is de Sing-Off. Ja, en de jury gaat na ieder optreden dus ook punten geven. Alleen dat vertellen ze niet aan ons. En vanavond, aan het einde van deze avond, horen we dus wie vanuit die Sing-Off zich direct plaatst voor de finale van volgende week. Ik ben eigenlijk wel heel erg nieuwsgierig naar al die gespannen neusjes bij Joyce, of niet? Ik eigenlijk ook wel, hoor. Laten we eerst even daar kijken. Oké, doe dat. Ja, hoe is de serie? Nou, de stemming zit er hier al goed in, hè Wim? Ja, al de hele dag. Dus vanaf dat we hier zijn geweest om 3 uur, helemaal fantastisch. Ja. Jij komt deze uitzending nog niet aan de beurt. Hoe voelt dat? Nou, nagels bijten, hè? Ja, maar goed. Dit komt wel goed. En iedereen denkt, super relaxed. Je bent meteen doorgestemd naar de finale. Voelt dat ook zo of voel je ook die druk nu om te presteren? Nou, die voel je altijd, hè? Dus wat dat betreft, nee, het is niet allemaal vanzelf gegaan. Dus nee, dus die druk voelen we wel, ja. En sta je nu zo meteen in die finale op het podium met meer zelfvertrouwen of blijft het toch spannend? Het blijft spannend. Ja, in ieder geval een gezonde spanning, vind ik. Dus ja, goed. We maken er een feestje van en dan, we zien wel hoe het gaat lopen. Dus, ja. En jullie hebben hier een beetje een eigen twist gegeven aan het nummer. Zeg nog even, welk nummer gaan jullie doen? Nou, wij gaan in de finale gaan we House of the Rising Sun doen. Met, Paul die heeft zich... goed gegeven in het Durps dialect, dus daar zitten ook Durpse elementen in. Dus, Ik ben heel benieuwd. Voor nu mag je nog even gaan relaxen en iedereen goed aanmoedigen, hè, met grote applaus. Dat sowieso, dat doen we allemaal, hè? Nou, dankjewel Joyce. Ja, dankjewel. En het lijkt mij tijd om de zangduo's voor vanavond aan jullie voor te stellen. Hier zijn de artiesten van vanavond. Met... Peter en Naomi uit Maasbree. Uit Kapel, Jacques en Lutkar. En Baarle wordt vertegenwoordigd door Piet en Geert. Kessel heeft ook een vertegenwoordiging gestuurd, namelijk Marion en Lisa. En dan Nick en Simone namens Koningslust. En last but not least, voor Beringen komen Manuela en Staf naar Doc6. Ja jongens, en wat zien jullie er allemaal weer mooi uit. Mooi gekleed allemaal, van top tot teen. Ja, kosten nog moeite gespaard. Leuk hè, om dat zo te zien. Dat is het. Echt, ze stralen allemaal. Maar goed, vanavond strijden dus al deze paren om dat laatste finale ticket. En zoals ik al zei, de jury gaat wel punten geven, maar verklapt nog helemaal niks.
En over jury gesproken, nu ga ik ze aan jullie voorstellen. Helemaal rechts van mij, voor de toeschouwers links, Theo Gerards, bekend van het draaksteken. Ik kan het niet anders uitspreken. Draaksteken. Helemaal goed. Helemaal goed. Dirigent, zangcoach en zangeres Tina Brouwers. Schrijver, docent, zanger Dwayne Horbach. En wie haar nu nog niet kent, zangcoach, zangeres en juryvoorzitter Nienke Wijnhoven. Ja, leuk dat jullie er zijn vanavond. Maar ja, ik heb dan toch wel even een korte vraag. En ja, Nienke, ik heb jou net gesproken, maar ik wil dan toch weten of je erg hebt uitgekeken naar vanavond. Ja, tuurlijk. Ik heb hier iedere keer zoveel zin in. Maar dat komt ook omdat de hele groepsdynamica is gewoon zo leuk. Iedereen heeft lol, iedereen heeft er plezier in, iedereen support elkaar. En dat maakt het gewoon een feestje. En dat zingen is eigenlijk gewoon een beetje bijzaak. En die punt is al helemaal bijzaak. Dus we moeten gewoon weer samen een mooie avond hebben. En ja, daar dragen we allemaal een klein beetje aan bij, toch? Heel veel genieten. Ja, Ja, zeker. Theo, je hebt het programma gevolgd. Wat verwacht je ervan? Nou, wat we gaan verwachten is denk ik, wat ik verwacht is, we gaan werken met amateurs. Dat gaan we hier zien. En amateurs is altijd prachtig om te zien. Want ze zijn puur. Je ziet dadelijk, denk ik, een paar briljantjes die eruit springen. Maar je ziet ook dingen wat niet zo mooi zijn. Maar dat hoort bij amateurs. Maar het mooiste is wat amateurs altijd hebben, die zoiets gaan doen, die hebben passie. En die passie die vind ik het mooiste om te zien bij amateurs. En dat gaan we vanavond zien en dat verwacht ik echt. Voor de mensen die jou nog niet kennen, jij bent regisseur van onder andere Draaksteken geweest, hè, 2023 uit mijn hoofd. Nu zit je aan de andere kant van de tafel. Hoe voelt dit? Ja, dat is best lastig, want ik vind het best moeilijk om mensen te beoordelen voor wat ze doen. En eigenlijk wat ze hier doen is altijd goed. En ja, goed, ik ben best kritisch vaak naar mijn mensen toe waar ik regie doe. Maar ja, vandaag zal ik niet zo heel kritisch zijn. Ik denk dat we het gewoon allemaal maar over ons heen moeten laten komen. Ja, Dwayne, wij hebben hier natuurlijk spiekkaartjes, Nick en ik, met onze mooie aantekeningen. Maar ja, jij weet als geen ander als podiumbeest dat als je hier op de bühne staat, heb je niet altijd iets te spieken. Heb jij misschien een paar tips voor onze artiesten voor vanavond? Want wat als die nou hun tekst kwijtraken? Ja, een gouden tip is altijd, je hebt hier een hele mooie zaal zitten met mensen. Als ik ze zo aankijk, dan kunnen die wel een paar liedjes uit hun hoofd. Dus als het niet lukt, laat je hun gewoon zingen. Dat is altijd een goede oplossing. Oh ja, ja. Dus kan ik dat ook doen? Ik weet niet of die mevrouw hier achter mij een beetje bij stem is vanavond. Nee? Dit is weer net, zei ze net. Dan houden wij de oren dicht, maar als u maar uw best doet, dan is het ook goed. Is helemaal prima. Ja, ik vind het een goede oplossing. Ja, ik vind het een hele goede oplossing, toch, Nick? Zeker wij dat maar, hè? Tina, je was bij de voorrondes. De progressie, wat verwacht je? Ik bedoel, ze hebben dus de smaak te pakken. Ook de niet ervaren zangers. Dat blijkt uit die filmpjes allemaal. Hè? Wat verwacht je? Ik verwacht en ik hoop voor ze dat ze het niveau van de vorige keer kunnen evenaren. En het zou natuurlijk top zijn als ze net een stapje hoger gaan. Of misschien wel 2 stapjes of 3 stapjes. Dat ze zichzelf overtreffen. Dat zou natuurlijk wel heel leuk zijn. Ja, en ik denk dat we met deze hele mooie woorden de jury heel veel succes gaan wensen en een hele fijne avond. Ja, Nick, dan gaan we beginnen, denk ik, hè? Ja, ze hebben dus, wat ik net al zei, Tina, de afgelopen weken heel hard geoefend. Er zit progressie in, neem het van mij aan. We gaan eens kijken hoe het gegaan is, dat oefenen. Ja, het was gewoon superleuk en we kwamen echt vol energie. Ja, we ronden de avond af, zeg maar. Ja, dat was echt top. We maken er weer een feestje van. Zin in. Weer veel toeschouwers. Ja, dat je toch misschien net weer even een stapje kunt maken in het zingen. Je merkte ook als je in de green room kwam, dat zat gewoon de groep. En dat vond ik zo leuk. Laat die competitie los en doe het samen. Heb het leuk samen. Trek je aan elkaar op. Ja. En ja, zo gauw als ze dat gaan doen, dan wordt alles beter. Dan wordt de timing beter, de inzets worden beter, de lol die ze uitstralen wordt leuk, beter. En de sfeer in de zaal en onze punten worden ook beter.
Ja, en dan gaan we aftrappen met Peter en Naomi. Peter, ik sta hier naast jou. En ja, de vorige keer heb je hier niet de pil in brand gezet, maar volgens mij de hele zaal. Hoe waren de reacties daarna? Nou, eigenlijk positief. Iedereen had het wel gezien en vond toch wel een aardig stukje al op weg was om te zingen. Dus ja, wel mooi. Naomi, ben je een beetje trots op Peter? Ja, zeker. Hij is van helemaal niks begonnen. Dus hij heeft zo'n grote stappen vooruit gezet. Dan kan het niet meer dan alleen maar goed komen. Ja, en Peter, ik denk dat er meer mensen heel trots op jou zijn. Zullen we eens even naar dat scherm gaan kijken? Sorry. Nou zeg. Zit je er klaar voor? Denk het wel. Ja. 3, 2, 1. En soms later dan haal ik even aan het podium op. Podium op? Ja, podium op. Nou, papa en Naomi, heel veel succes vanavond en veel plezier. Nou, dat is toch genieten, Peter, of niet? Dat is geweldig, dat is geweldig. Hoe voelt dat nou als je dat ziet? Nou, dat ze achter mij staan eigenlijk. Ondanks die valse noten die ik af en toe laat vallen. Maar ja, super bedankt. Maar volgens mij hebben jullie voor deze uitzending ook heel veel geoefend, of niet, Naomi? Ja, we hebben zelfs een stappenteller bij Peter omgedaan. Dus we gaan zien hoe ver we gaan komen. Nou, laten we eens even kijken naar alle bloed, zweet en tranen die jullie hier erin gestoken hebben. I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to fall down at your door. Well, I'm working. Wij gaan lopen. We gaan 500 kilometer lopen. Wij gaan I'm Gonna Be 500 Miles van de Proclaimers zingen. Ja. Dus we gaan inderdaad wij gaan marsen. We proberen niet te struikelen, maar ook niet over het zingen. Ja. Het is een hele andere tekst, of een heel ander liedje. Er zit heel veel tekst in. Geen akoestisch stukje, dus het belooft wat. Geen tussenstuk, dus het belooft wat. Ik denk dan meteen aan How I Met Your Mother. Ik denk dat de gemiddelde Peel- en Maaskijker dat misschien niet kent. Maar nee. Ja. Dus dat liedje zit in mijn hoofd en dan krijg ik meteen helemaal zin erin. Okay. Hoe gaan we dit fixen? Hoe gaan we dit doen, dit liedje? Waar lopen jullie tegenaan? Nou, waar lopen we tegenaan? De adem. Ik heb eigenlijk een zuurstoftank nodig. Ja. Waar kijken wij het meeste naar uit? Weer gewoon lol en plezier hebben, daar kijken we het meeste naar uit. De zaal op zijn kop zetten. Ja, dat proberen we zeker. We proberen iedereen ook van de stoel af te krijgen als het even lukt. Dus dat gaan we proberen. Namens Maasbree bijten Peter en Naomi het spits af met 500 miles. When I wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, well, I really want to know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. If I haver, well, I know I'm gonna be the man who's havering to you. Well, I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to fall down at your door. When I'm working, well, I know I'm gonna be the man who's working hard for you. And the money comes in for the work I do. I'll pass almost every penny on to you. When I go out, well, I know I'm gonna be the man who goes along with you. When I come home, well, I know I'm gonna be the man who's coming home with you. I'm gonna be the man who's coming home with you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks that
Nog een keer. I just walk 500 miles and I would walk 500 more just to be that man who walks 1,000 miles to fall down at your door. Ja, ik moet nog een paar mijl. Ik ben er bijna. Ja, jullie hebben me aan het lopen gekregen hoor. Kom, we gaan lekker in het licht staan hier. Ja, wat zegt de stappenteller? Ik doe er nog een paar bij. Aan 2000 stappen? Ja, wil je nog een paar stapjes naar mij toe doen? Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, dit was een lekker begin, of niet? Het was zeker een lekker begin eigenlijk. Alleen de zaal deed lekker mee, dus super. Hadden ze voldoende opgewarmd, die zaal, Naomi? Ja, helemaal voldoende opgewarmd. Ja, ik ga toch even gewoon naar de jury kijken. Want ik ben eigenlijk wel benieuwd of die ook lekker opgewarmd zijn, toch? Tina, wat vond je van het eerste optreden? Ja, leuke beginner, vind ik. Wat me vorige keer ook al opviel, en dat viel me dit keer weer op. Als jullie aan het optreden zijn, dan doen jullie dat echt samen. En dat was heel leuk om te zien. Ook als jullie tweestemmig gingen zingen, klonk dat super mooi samen. Jullie stemmen samen klinken heel lekker. Er waren een paar puntjes dat ik denk, oké, was daar helemaal zuiver. Maar dat maakt eigenlijk helemaal niet uit. Want de zaal deed helemaal mee. Er waren super mooie stukjes tussen. En het was eigenlijk gewoon, het optreden was gewoon af voor mij. Het was echt mooi. Wat een mooi commentaar. Dank je wel. Ja, ik hoor mensen willen applaudisseren, dat mag wel hoor. Ja hoor. Ja, Dwayne, beweeg jij ook zo lekker op het podium? Nee, ik nooit. Nee, ik sta altijd stil. Nee, ik beweeg ook wel eens op het podium. En ik vond het heel mooi om te zien. Ik kwam hier blanco in, want ik was er de vorige keer niet bij. En mensen onderschatten wel eens hoe belangrijk die performance is. Er zijn mensen die fantastisch kunnen zingen, maar die blijven als een houten plank staan. En dan komt het niet aan bij de mensen. Ja, is dat zo? Ja? Heb je ook moeten leren. Ja. Nee, maar dat is echt waar. En, dus het was inderdaad niet altijd even zuiver. Maar als je dan wel met die zaal die connectie maakt. En ik vond het leuk. En dat denk ik het belangrijkste is van alles wat er op een toneel gebeurt. Als je er een goed gevoel aan overhoudt. En dat is gelukt. En een compliment voor jou. Want als hij aan het wankelen was, wist jij heel mooi die tweede stem zuiver aan te houden. Ik zou het niet kunnen. Ik zou ook gaan waggelen. Dus even een applausje voor deze dame. Applausje van Naomi. Nou, ik denk dat jullie wel toe zijn aan eventjes wat rust. En dan krijgt de jury de rust om... Ja, zij gaan overleggen over de punten. En die mogen ze dus deze keer... De vorige keer mochten ze vertellen aan jullie. En deze keer niet, dus dat gaat allemaal in het geheim. Nee, overleg gezellig over de punten. Jullie gaan lekker naar de green room. Geef ze een applaus. Naomi en Peter. Ja, ze worden ontvangen hier in de green room. Peter en Naomi. Kom erbij. Kom naast ze staan. Ja. Peter, hoe is het met spanning? Alles onder controle. Ja? Nu wel. Nu wel. En vlak voordat je opging? Nou, je zit toch even met de tekst weer. Hè? Dus even snel de tekst doornemen in je hoofd. Maar en dan wankel je nog een paar keer. Hè? Ja. Het ging helemaal goed, hoor. Het ging helemaal goed, dus we maken er een showtje van. Ja. Hebben jullie zeker gedaan. Wat vond je van het jurycommentaar, Naomi? Ja, super positief. En ik weet hoeveel werk hij erin heeft gestoken. Dus ik vond het ook wel fijn dat hij ook wel positieve feedback kreeg. Ja. Ja, ben je een beetje trots op Peter? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. En nu, lekker genieten? Nu gaan we lekker genieten van de avond, hè? En duimen, toch? En duimen. En duimen. Duimen voor die finale plek. Ja, wie weet, wie weet. Nou, fijne avond nog. Dankjewel. Ja, en we staan hier bij de tweede kandidaten voor vanavond, Jacques en Lutgard. Jacques, hoe heb je de afgelopen weken ervaren? Ja, veel nadenken over de tekst. Dat ik die kan onthouden. Ik ben vaker in Panningen en ik zag dat het hartstikke druk was in jouw zaak. Ja, we hebben personeel aangenomen. Zo druk. Ja, wat moet ik erop zeggen? Lutgard kijkt heel bedenkelijk. Nee, dat valt wel mee hoor. De tekst had hij er vrij snel in.
moet zeggen, nou, de tweede keer ging het wel iets makkelijker dan de eerste keer met oefenen. Nu heeft u nou ervaring en één keer optreden gedaan. Dus nou ja, heel veel ideeën, dat zien jullie dadelijk wel. Dus we komen weer, vorige keer hadden we vuurwerk en nu komen we weer met wat anders. Jacques, ook voor jou hebben we een hele leuke boodschap, ja? Kijk mee. Lieve Jacques, wij staan altijd achter jou. Vanavond toch zeker. Heel veel succes vanavond. En daar sluit ik mijn eigen helemaal bij aan. Dankjewel. Papa en mama, hè? Onze vrienden, Henny en André. Ja, en jouw vrienden ook, hè? Ja, dat bedoel ik. Ja, niks mis mee, hè? Nee, niks mis mee. Even terug naar het oefenen. Ook daar hebben we beelden van. Dus gaat hij maar door en laat mich zweven, want zo is het leven. Reuzenrad, kom rijd toch door. Hey, maar dat ging best wel lekker, toch? Nou, het begin ging een beetje moeilijk nog. Timing heb ik het dan over. Timing, maar ik zou gewoon net al van tevoren vragen van, je moet me wel even helpen. Ja, doet dat ook gewoon lekker, hè? Want dat is alleen maar leuk. De vorige keer was dat ook heel leuk. Ja. En de zaal ging echt los, hè? Ja. Als Lucian een stukje gezongen heeft en wanneer ik dat in moet zetten. Dat blijft nog wel een beetje eventjes, dat we gaan moeten oefenen. Maar dat gaat lukken, Lutgard? Ja, dan doen we een foefje met de vinger. Ja. Oh, dat? Ja. Met de wijsvinger doen we het dan, het foefje. Dus dan, ja. Oké. En we gaan waarschijnlijk weer wat speciaals doen. Laatste keer hadden we confetti. En dan komen we met heel wat anders. Ja. We zeggen het tegen niemand. Zelfs omroep PNM krijg ik het niet te horen. Dus even afwachten. En dat zo met in de zaal, gewoon van links naar rechts, hè? Ja, la, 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 ja. Ja, la, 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 ja. Ja, la, la, la. Hier zitten ze klaar met de sjaals, de spandoeken en God weet wat er nog allemaal komt. Hier zijn Jacques en Lutgard met het reuzenraad van Erwin van het Meritkoor. Zo draait het leven. Is heel de nummer. En ook veel geven. Maar één dat klinkt toch bijzonder. Zo best ze gans boven. En zo best ze onder. Dus ze gaat rijden door. Laat ik genieten. En doet niet vergeten. Waar ik verloor. Dus ze gaat rijden door. En laat ik zweten. Want zo is het leven. Reuzenrad. Kom rijd dan door. Oké, mensen, gaan we eens zoeken, hè? Hey, hey, hey. Ja, la, ja, la, ja. Ja, la, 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 ja. Ja, la, ja, la. Reuzenrad, rijd maar door. En laat mich zweven. Want zo is het leven, reuzenrad, komt rijd nog door. Want zo is het leven, reuzenrad, komt rijd nog door. Hotje! Zo. Kom jongens, kom wat dichterbij. Laat hen ook in het beeld verschijnen. Wat heb je nou geregeld? En een danser. Ja. Durpse. Durpse danser. Alle. Ja. Ja. Van Durp boeien ze niet. Oh, die van Dorp, ik moet in het Nederlands praten, hè? Ja. Die van Helderdorp willen ze niet. Dat hebben wij ze maar gepakt. De kruipt wel erg weg, moet ik zeggen. Kom jongens.
In beeld, ja, alstublieft, ja. Dus, oké. Dus ze wouden ze niet. Nee. Zeg, hoe ging het? Ik vond het best goed, dacht ik. Hè, Zal? Ja, mijn mening wordt niet gevraagd, maar ik vond het ook beter gaan. Ja, maar ik heb ook veel les gehad. Ik heb van de week een keer gezongen, dus was ik te laat. Te laat! Ja, ik denk, dat moet ik niet meer doen. Is hij strenger geworden? Ja, met de harde hand. Lutgert, hoe ging het? Ja, het ging wat ik net al zei. Het tweede liedje lijkt me wat beter te passen, het Limburgs, sowieso de Limburgse taal. Maar ik vond het eigenlijk heel goed gaan. Ik ga eens even aan Theo vragen, een van de juryleden, hoe hij het vond. Theo. Ja, wat ik al in het begin zei, soms komen er briljantjes bovendrijven en er komt passie naar boven. En dit is puur wat ik bedoelde. Dit is passie, iets willen maken wat mooi is, wat leuk is, waar iedereen van geniet. En dat zijn amateurs. En die krijgen dat voor elkaar. Ik vind het echt geweldig wat jullie gedaan hebben. En wat ik ook mooi vind, en jullie benoemen dat zelf ook al. Ik vind als iemand in zijn dialect kan spreken, dan kan hij meer vanuit zijn hart spelen en spreken. En dat hebben jullie ook gedaan. En dat vind ik echt... Dankjewel. Dankjewel. Nienke, ik kom niet aan jou voorbij. Wat vond jij ervan? Jij hebt ook weer alles meegemaakt de afgelopen 5-6 weken. Ik vind het hele idee van jullie als duo steeds leuker worden. In het begin dacht ik, weet ik niet. Maar gaandeweg dit hele circus denk ik, waarom niet eigenlijk, toch? Dat kan er nog wel bij. Ze denkt meteen aan het circus. Nog iemand personeel erbij en dan kan jij op je zangcarrière gaan... Ik denk het niet. Denk je ik doe het met. Ik doe mee. Nee, maar een supergoeie en slimme verdeling ook. Hè? De inzetjes daar hebben jullie gewoon goed over nagedacht. En jullie, wat Tina straks ook al zei bij het vorige optreden, dat zien we bij jullie ook terug. Jullie doen het samen en jullie hebben elkaar nodig. En dat is ook prima. Wat we ook met oefenen zeiden, van die samenwerking. En ik moet af en toe dat contact opzoeken. Dat is toch prima? Dat is toch alleen maar leuk ook voor ons om naar te kijken. Dus jullie hebben het gewoon goed gedaan. Ga het vieren in de Green Room. Dankjewel. Ja, en daar komen ze aan. Jacques en Lutgert worden ontvangen hier in de Green Room. Onder luid applaus, kom erbij. En de achtergronddansers, kom er ook gezellig bij. We hebben het gehad. Voelt dat zo? Ja, zo voelt dat wel een beetje voor mij. Wel een beetje. Ja, maar ik vind je een stuk ontspannender dan de vorige keer. Nou, dat weet ik toch nog niet. Nee? Hij heeft gezongen veel ontspannender. Dus ik vond het prima. Ik vond het echt goed. Even volhouden en dan zit er een hele zangcarrière in. Dan worden de Breurkes vertaan naar een trio. Nee, René komt gewoon terug. Ik ga weg. Daarbij? Nee. Maar nog wel even doorstomen naar die finale, toch? Nou ja, dat moeten we afwachten, want er zijn een paar hele goede artiesten in de sing-off. Dus ik denk dat het heel spannend wordt. En nou goed, als het niet is, dan is het ook prima. Ik denk dat we een hele mooie tijd hebben gehad. Ja, heel leuk. Goed, als we de finale mogen bereiken, zou het natuurlijk geweldig zijn. Maar goed, we zijn even goed heel tevreden. Ja. En je hebt genoten, toch? Ik heb toch genoten. Ja. Nou, ga nu ook genieten van lekker biertje. Doen we zeker. Zeker, ja. Dankjewel. Ja, in de tussentijd zijn Piet en Geert bij mij komen staan. En ja, Piet, jij gaf zo'n bijzondere show de vorige keer. Jij ging gewoon in de spagaat. Hoeveel dagen heb je er last van gehad? Geen last gehad. Dat meen je niet. Had je tijgerbalsem? Nee, ik oefen al mijn hele leven, dus scheelt hè. En heb je nou ook heel veel geoefend met zingen? Ook dat. Ja? Iets meer dan de vorige keer. Dus, dat is wel goed om te horen, toch? Ja, dat is wel goed. Nou een week, dus nou is al meer tijd. Ja, daar heb je gelijk in. En hoe zijn de reacties dan uit jouw omgeving geweest? Best positief, ja. All over the move, hè. Ja, die move die heeft het gedaan, hè? Ja, dat was ook bewust, hè. Denk je, afleiden van het probleem, hè. Ja, wij zijn heel gemeen geweest. Wij zijn namelijk bij een vriend van jou geweest. Zullen we even samen gaan kijken? Oké. Hoi Piet en zangcollega Geert. Jullie staan samen in de sing-off. En mij werd gevraagd om een mooi ondersteunend woordje te geven voor jullie. Dat zal ik bij deze doen. Ik hoop dat jullie met jullie inzet en goede stemmen op elkaar afgestemd het even ver gaan schoppen om in de sing-off toch naar de hoofdronde te gaan. Ik wens jullie heel veel succes. Smeer de stemmen goed. Drink wat lekkers daarvoor. En ga ervoor. Je weet, Geert, Piet is een winnaar. En hij zal altijd proberen om zijn doel te bereiken. Veel succes.
Tot horens en hopelijk in de finale. Groetjes, Twan. Nou Piet, dat zijn toch mooie woorden, of niet? Ja, zeker. Hè? Kun je mee vooruit, hè? Is dit nou ook je steun en toeverlaat, deze vriend? Dat is van Baal Leeft, hè. Is voorzitter van Baal Leeft. Dus we werken vaak samen, ja. Nou, fijn te zien dat mensen je zo steunen. En ja, je zei net al dat je heel veel had geoefend. Maar ja, dat hebben wij natuurlijk ook opgenomen. Want wij zijn ook heel nieuwsgierig wat jullie eigenlijk gedaan hebben. Zullen we daar ook nog even naar kijken, Piet? Of wil je meteen het podium op? Nou, dat zijn jullie, hè? Dat is jullie feestje. Nou, dan maken wij er een extra feestje van. Laten we eens even kijken hoe jullie geoefend hebben. Maar nou komt er een nieuw nummer en die hebben jullie heel erg goed uitgekozen. Jullie gaan namelijk doen... Opzij, opzij, opzij. Precies, ja. We hebben ongelooflijke haast. Ja, ik denk het tempo iets laag ligt voor mij, maar verder ja, is proberen waard. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Er komt de hele tijd wel hetzelfde stukje tekst terug, maar het wordt allemaal zo verschrikkelijk snel achter elkaar gezongen dat je af en toe echt op moet letten, ook op de muziek. Dat je niet te snel gaat, hè Piet? Ja. En ja, gewoon echt op de muziek letten en de woorden goed proberen te spreken. En daarom is dus het muziek verstaan heel belangrijk, hè? Dat je precies goed kunt horen wanneer je wat in moet zetten. Dat is de uitdaging. Ja. Nou, opzij, maar plaats, maar plaats, maar plaats. We hebben een ongelofelijke haast. Opzij, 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 want wij zijn haast te laat. We hebben maar een paar minuten tijd. We proberen er ook weer een hele leuke show van te maken. Een stukje entertainment. Dus, een beetje afleiden van het geluid. Een liedje dat Piet op het lijf is geschreven. Opzij, opzij, opzij van Herman van Veen. Hier zijn uit Balo Piet en Geert. Opzij, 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 maar plaats, maar plaats, maar plaats. Hier komt een ongelofelijke haast. Opzij, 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 wij zijn haast te laat. We hebben maar een paar minuten tijd. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, vallen en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Een andere keer misschien, dan blijven we wel slapen. En kunnen dan misschien als het echt moet. Over koetjes, voetbal en de lotto praten. Nou dag, adieu, het gaat je goed. We moeten rennen, vliegen, springen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Opzij, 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 maar plaats, maar plaats, maar plaats. We hebben ongelofelijke haast. Opzij, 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 want wij zijn haast te laat. We hebben maar een paar minuten tijd. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Een andere keer misschien, dan blijven we wel slapen. En kunnen dan misschien als het echt moet. Over koetjes, voetbal en de lotto praten. Dan dag tot ziens, adieu, het gaat je goed. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Opzij, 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 maar plaats, maar plaats, maar plaats. We hebben een ongelofelijke haast. Opzij, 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 want wij zijn haast te laat. We hebben maar een paar minuten tijd. We moeten rennen, vliegen, duiken, vallen, vallen en opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Een andere keer misschien. Ja, dat is toch genieten? Voor jullie of voor ons? Ja, voor jullie en voor ons. Komen jullie gezellig bij mij staan? Lukt dat nog? Jazeker. Oké. Oh, je kan een hazenhupje. Ook dat, ja. Oh, dat is leuk. Ja.
Ik kan ook haasje over. Kun je ook haasje over? Vind je het goed als ik niet op mijn knieën ga? Wat zei je? Vind je het goed als ik nu niet op mijn knieën ga? Niet voor mij of niet? Nee joh. Dat mag je doen, hoor. Ja. Nou, we zullen het na de finale misschien oefenen een keer. Samen Goed? oefenen? Gaan we het samen oefenen, ja? Gaan we het samen oefenen? Volgens mij heb je er een goed gevoel aan overgehouden, of niet? Ja. Dat dacht ik al. Pijn, dus, het deed geen pijn deze keer. Nee. Nou, het is nog geen Hollands Got Talent, maar als ik jou was, zou ik me opgeven. Oh, fijn. Dank je wel. Ik zag namelijk een van onze juryleden, ik heb natuurlijk alles meegekeken, hè, zag ik heel erg druk schrijven. Nienke, ik zag jou niet. Nee, ik zag een van de andere. Ja, ik zag een van de andere juryleden heel druk schrijven. Dus ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig. Theo, ik zag jou dus heel druk schrijven. Ben jij geïnspireerd geraakt met deze heren en de Haas? Nou, sowieso het liedje op zich, opzij, dat is al volgens mij 20 of 30 jaar oud. En we lopen nog steeds in die drukke tijd rond hier. Dus dat liedje op zich is al een goede keuze voor nu. En wat ik knap vind is dat het toch zo goed op elkaar was afgestemd. De snelheid en de timing van jullie zelf. Daar komen zoveel woorden in voor. En het is vaak steeds hetzelfde woord, maar het moet wel precies kloppen. En dat vond ik toch wel knap gedaan. Zeker omdat ik nog nooit gezongen heb. Ja, precies. Jij gaat te snel, dat wist ik al. Dat hoorde ik al hier met praten. Dus ja, maar goed, als je dat dan met zingen dan toch goed doet, dat vind ik knap. Ja. Dank je wel. Nou, te snel. Toch, Piet? Trots op te zijn. Dat doen er niet veel. Nee. En ik zag buurvrouw Tina heel driftig ja knikken. Dus ze is het er helemaal mee eens. Maar ik ben eigenlijk toch wel nieuwsgierig even. Wat vond je van het optreden? Ik vond het leuk. Ik vond het leuk om te zien dat er meer focus was bij jou deze keer. Dus de vorige keer had je ook maar heel weinig tijd. Hè? Had ik het idee dat je heel zenuwachtig was en daardoor dingen ging doen. En nu ging je dingen doen, maar waren ze wel allemaal bedacht. Of het paste erbij, of het paste in het geheel. Dus er was meer focus. Er was meer focus ook naar ons toe, vond ik. Dus dat vond ik wel mooi om te zien. Vorige keer was de focus nog een beetje daar. En nu was hij echt hier. Het was echt bij ons. Ja, dat is mij opgevallen. En de tekst viel bij... Ja, een paar weken tijd, hè? Ja, zo gaat het. En de tekst viel best mee, toch? Ik bedoel, jullie hebben daar supergoed gedaan. Ik heb af en toe misschien 2 keer springen gehoord of zo. Maar ja, dat is omdat ik het liedje heel goed ken. Heeft niemand anders gehoord. Echt supergoed. Dank wel. Ja, daar mag voor geapplaudisseerd worden natuurlijk. Heel voorzichtig. Geert, ben je klaar voor de Green Room, denk je? Na deze mooie woorden? Of wil je nog een rondje? Ik wil eigenlijk nog wel een keer. Dus, Je wil nog een keer? Ja? Ja? Nou ja, wie weet het, hè? Laatste plekje, toch? Misschien gaan jullie zo de finale in. Niks is onmogelijk. Niks is onmogelijk. Nou, de jury die gaat nu zijn best doen met de puntjes. Oh, ik zie nog... Nienke wil nog iets zeggen. Ja, en dat wil Piet per se, Nienke. Maar ik wil ook vooral Geert een compliment geven. Want Geert is gewoon een gekke zanger. En die doet dit hele Singing Pale en Maas. Staan jullie echt in elkaars... Jullie tillen elkaar echt omhoog. Maar Geert moet daar best wel voor inleveren, zeg maar. En dat bedoel ik niet lullig. Maar dat bedoel ik om het samen mooi te maken. En dat vind ik ook een heel groot compliment waard. En dat vind ik echt heel knap. Jullie doen het echt samen. En ja, dat is ook niet altijd makkelijk. Vooral niet als zanger, want je wil altijd laten zien dat je het goed doet. En ja, dat doen jullie echt heel goed. Nou, Geert, mooie woorden. Hè? Ja. Heb je alles gezien, Nienke? Heb je alles gezien? Ja. Mag ik ook nog wat vragen? Nou, ze willen allemaal... Ja, jullie Als we toch bezig zijn. Ik heb vertel. een hele andere vraag. Ik ben er natuurlijk vorige keer niet geweest. En ik heb heel veel verhalen gehoord over dat jij heel goed in de spagaat kan. Ja. Maar ik ontvang natuurlijk in Gulpen helemaal geen Pale en Maas. Dus ik kan het ook niet zien. Zouden we dat misschien even nog kunnen herhalen? Want toch? Je wilt toch even zien, of niet? Zal ik je microfoon vasthouden, Piet? Piet. Ja, kom. Ja. Hey, ja. Ja, dat is een puntje extra, hoor. Het is een punt extra, ja, dat dacht ik. Nou is de stem toch niet ineens heel hoog, hè, Piet? Ik kan heel hoog zingen. Ja, hierna helemaal, volgens mij. Volgens mij is het tijd voor de Green Room. Ja, jullie gaan lekker naar Joyce. En dan kan de jury de punten tellen. Dank jullie wel. Ja, daar komen ze aan. Piet en Geert, kom erbij. Mijn naam is Haas.
Piet, dat was genieten, of niet? Of heb ik dat verkeerd gezien? Zeker, ja. Dat is leuk. Ja. En het leek je heel makkelijk af te gaan. Ging dat tijdens repetities ook al zo? Of was het toen nog iets meer struggelen? Een nummer op Piet zijn jasje geschreven. Dus, ja. Nee, het ging goed. Laat nog eens even zien. Draai je nog eens even om, Piet. Oh, Van der Haas. Ongelofelijke haas. Ongelooflijke haas. Dat compliment kun je al in je zak steken, Piet. Oké, dan. Ik heb nog ruimte tussen. Ja. En wat denk je na dat jurycommentaar? Alvast een punt extra voor die spagaat. Is dat genoeg voor de finale, denk je? Ik heb om gevraagd, dus dat punt was schijnt nodig. Ja. Heb je zin om nog door naar de finale te gaan? Nou, toch hier ben. Hè? Dat je toch hier bent. Dat zou ik ook zeggen. En dus die drive zit er zeker in? Ja, zeker. Hè? Dus, we zien wel. Nou, we gaan ervan genieten samen. Ben je een beetje trots op Piet? Ik ben super trots op Piet, ja. Dankjewel. Geniet ervan. We zijn op de helft van de Sing-Off en naast mij staan Marion en Lisa. Marion, geniet je ervan? Ik geniet er zeker van, ja. Ja. Vorige keer heel zenuwachtig, nu iets minder zenuwachtig, maar toch. Maar omdat het zo goed is gegaan, ik geniet er echt van. Hele leuke groep, dus. Je hebt 5 kinderen. Ik heb 5 kinderen. Ja. Zijn ze trots op jou? Zijn jullie trots op mij? Ze zijn redelijk muzikaal. Dan druk ik me nog heel mild uit, hè? Ja, dat klopt, ja. Dat hebben ze niet van mij, hè? Oké, understatement. Over kinderen gesproken. We zijn even naar Kessel gegaan. Met een camera en microfoon. Ik was er al bang voor dat we de rest in de green room zagen. Hi mam. Hey mam. Hey mam. Hey mam. Hi mam. We wensen je super veel succes vanavond. En we vonden echt de allerbeste. We zijn super trots op tegen Lisa. Heel veel plezier. Maar geniet er vooral ook van. Hoi, hoi. En dan wil ik gewoon zingen. Nou. En nou moet ik gewoon zingen. Lastig, hè? Ja. Maar ik gewoon doen. Dappere moeder. Ja. We gaan even een rustmomentje gunnen. We gaan het publiek laten zien hoe je geoefend hebt de afgelopen weken. Samen met Lisa. Prima. Ademnood, want de kans is groot dat ik krijg wat ik wil van jou. Mond op mond, we doen het nou. Ademnood, kan je nu maar bloot. Delen we de passie weer, of is dit de laatste keer voor jou? Wow. Ja, we gaan Ademnood zingen van Linda, Roos en Jessica. Ja, we zijn wel met z'n tweeën, maar Linda, Roos en Jessica. Maar het knalt even goed net zo hard als met z'n drieën, toch? Ja, dat sowieso. Ja. Vannacht was heftig, je krijgt van mij een dikke 10. Mij een dikke 10. Zing eens, meu. Je krijgt van mij een dikke 10. Je krijgt van mij een dikke 10. Ja, veel het verschil. Zing eens, mij. Mij. En dan meu. Mij. Wat is het verschil? Ik vind dat het zingen me wel een beetje goed afgaat. Misschien komt dat ook omdat het Nederlandse tekst is. En ja. Ik denk dat het inderdaad makkelijker is omdat het in het Nederlands is. Maar de valkuil is dan denk ik het tweestemmig zingen. Want ik vind het wel heel leuk om het tweestemmig te doen. Maar ik denk wel dat we nog even moeten oefenen dat we dan ook allebei onze eigen zanglijn blijven zingen. Ik denk dat dat het lastigste nu is. Of het is de laatste keer voor jou. Kessel wordt vertegenwoordigd door Marion en Lisa, Linda, Roos en Jessica. En ze hebben geen ademnood. We mogen geklapt werden. Na, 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 na. Na, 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 na. Hey, hey, hey.
Je krijgt van mij een dikke 10. Oh, oh, oh. Ging voor je lichaam, daarna zou ik wel verder zien. Yeah, yeah. En nu de morgen komt, lig jij tegen me aan. Als je straks wakker wordt, laat ik je nooit meer gaan. Je komt in ademnood, want de kans is groot dat ik krijg wat ik wil van jou. Mond tot mond, we doen het nou. Ademnood, geef je nu maar bloot. Delen we de passie weer, of is dit de laatste keer voor jou? Oh. Je hebt lang gewonnen, jij bent de beste in het soort. Oh, oh, oh. De laatste ronde, waarin jij weer op punten scoort. Yeah, yeah. We liggen uitgeput, gestrengeld in elkaar. Ik vind je toch wel lief, dus je bent nog lang niet klaar. Jij komt in ademnood, want de kans is groot dat ik krijg wat ik wil van jou. Mond op mond, we doen het nou. Ademnood, even nu maar bloot. Delen we de passie weer, of is dit de laatste keer? Na, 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 na. Mensen allemaal opstaan en even met ons zij dansen. Oh, oh, oh. Ademnood, want de kans is groot dat ik krijg wat ik wil van jou. Mond op mond, we doen het nou. Ademnood, geef je nu maar bloot. Delen we de passie weer, of is dit de laatste keer voor jou? Oh. Hoe ging het, Marion? Je had geen ademnood, hè? Nou, ik dacht af en toe hier en daar een beetje, maar nee, ik had geen ademnood. Oké, Lisa, hoe is het? De danspasje, hoe was het ook weer? Dit? Ja, zoiets. Ja, dat wel. Klopt, niks meer aan doen. Oké, maar is toch extra moeilijk, hè? En de danspasjes en de tekst en iemand die dit nummer 5-6 weken geoefend heeft, is niet niks, hè? Nee, is niet niks. Dit moet je maar kunnen. En ik denk dat we ons beste beentje voor hebben gezet. En onze beste arm voor hebben gezet om deze dansjes erin te krijgen. Ja. En de tekst, Marion, want daar had je het ook over in de oefensessies. Ja, dat klopt. Net met de generalen was ik natuurlijk heel even kwijt. Maar volgens mij heb ik alles gezongen, of niet? Marion, tot slot, wat doet het wanneer je jouw kinderen daar ziet? Ja, heel veel. Heel veel. Vooral toen ik dit filmpje zag net. Ja, het is gewoon mijn alles, hè. Mijn alles, ja. Ja, niet alleen mijn kinderen, hè. Ook mijn partner, hè. Oké. Anders heb ik straks een probleem. Dat wordt een ander programma. Theo, jouw eerste reactie. Ja, ik heb het al eens een paar keer genoemd. Ja, bij mij staat dat hoog in het vaandel bij amateurs, dat is passie. En ik stond eigenlijk sowieso al te kijken toen jullie opkwamen, jong en oud samen. Ik dacht, hoe gaat dat worden? Nou, het is gewoon fantastisch. Zeker het einde, toen jullie tegenover elkaar stonden. Volgens mij meenden jullie gewoon ook alles wat jullie zongen. En ik als toneelliefhebber, als regisseur zijnde, ja, vind dat briljant. En als het dan qua zangtechnisch, maar daar zijn de dames en de heren rechts wat meer in thuis als ik. Ja, ik vind dit fantastisch. Hier geniet ik van. Mooi woord. Ja. Nienke, één van de 6 moet er vanavond gekozen worden voor in die finale te komen. Ja, lastig hè? Lastig hè? Wordt steeds lastiger. Dat vind ik wel.
Theo gaf al even een voorzetje, technisch. Het is altijd lastig hè, als je dan zo'n heel kort momentje hebt van tips en dingetjes. En dan lukt dat vaak. Hè. Maar op het moment dat dan alles bij elkaar komt en de zaal en het is het moment, dan is het ook belangrijk dat jullie gewoon genieten. En ging dat allemaal zoals we het hadden geoefend? Nee. Maakt dat iets uit? Nee. Het boeit allemaal niks. Want jullie hebben gewoon genoten. En jullie stralen en jullie glitteren van het podium af. En het is zo leuk om naar jullie te kijken. En ik vind het knap. Dansen, tekst, alles tegelijk. Ik doe het niet na. No way. Maak jullie notities, onthoud het. En straks dan horen we het allemaal wel. Jullie gaan het vieren in de Green Room. Tot zo. Geef ze een applaus. Marion en Lisa. Marion, kom jij naast me staan? Ja, Lisa er langs. Marion, ik wist dat je de moves in je had, maar nu ging je helemaal los. Ja, gelukkig dat het nog lukte, hè. Want na dat filmpje van mijn kinderen, toen, ja. Ze hebben het je wel even moeilijk gemaakt. Ja, zeker. Ja. Nou, dat heeft je misschien dan nog meer kracht gegeven. Dat kan ik niet zeggen, dat moet je aan hem vragen. Je spat het podium af. Ja. Lisa, en dan ook nog een heel mooi jurycommentaar, toch? Ja, prachtig. Ik kan niks anders zeggen dan dat het een supermooi commentaar was, maar ook een superleuk optreden. Ja. Ik heb er zo ontzettend van genoten, samen met Marion. Het was echt tof. Het zou wel heel tof zijn als je het nog een keer mag doen, of niet, Marion? Ja, ik denk het wel, ja. Ja. We wachten af. Ja. We wachten af. Ja, nog even de rest aanmoedigen en dan ook lekker een beetje duimen voor jezelf, toch? Ja. Over een paar weken, hè, dan weten we dat pas. Hè. Dan weten we wie er winnaar is. Ga genieten, dames. Dankjewel. Ja, in de tussentijd zijn Simone en Nick naast me komen staan. En ja, Nick, ik zie het alweer. Altijd als ik jou zie, heb jij een glimlach van oor tot oor. Heb je nou echt altijd goede zin? Dan moet je daar vragen. Oh, maar daar zitten een paar hele schattige meisjes met een hele mooie tekening. Heb je dat gezien vanuit de Green Room? Nee, hebben we niet gezien. Oh, willen jullie even de tekening naar papa brengen? Kom maar. Oh, kijk nou wat ze hebben, Nick. Wauw. Hey meiden, volgens mij hebben jullie nog een verrassing. Kom maar even voor papa staan. Dan komen jullie voor mij en papa staan, ja? En dan gaan we samen met papa naar het scherm kijken. Daar komt-ie. Papa, heel veel succes en plezier vanavond. Wij zijn trots op je. Toi, toi, toi! Dat is toch je grootste trots, of niet? Absoluut, absoluut. En gaan jullie papa ook heel hard aanmoedigen zometeen? Ja. Ja. Weten jullie ook al wat papa gaat zingen? Ja. Nog niet verklappen, hè? Anders weet ik dadelijk niet meer wat ik moet zeggen. En heeft papa ook heel hard geoefend? Ja. We gaan even kijken hoe papa geoefend heeft. Kijk je mee naar het scherm? Uiteraard. In the shadow, shallow. In the shadow, shallow. In the shadow, shallow. We'll fall from the shallow now. We hebben het ons iets moeilijker gemaakt. We gaan Shallow van Bradley Cooper en Lady Gaga zingen. Dus... Ja, ik weet niet of die per se heel moeilijker is, maar Dick Simon vond ik ook wel moeilijk. Is anders. Hij is anders, hij is heel anders. Uitgezocht. Ja. Ja. Hoe vinden jullie dit liedje om te gaan performen dadelijk? Een gewaagde keuze vond ik. Ja, maar heel anders dan de vorige. Ja, heel anders. Het zingen begint net na de tel, dus dat is wel lastig. Er zijn meerdere factoren waar je rekening mee moet houden. Dus aan het Engels zingen, en iets dieper zingen. En net na de tel starten. Dus dat en je begint alleen, dus dat is ook heel kwetsbaar. Ook spannend, dus ja. Dat is ook wel extra spannend. Ja. Vanuit Koningslust zijn hier Nick en Simone met het nummer Shallow.
me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. Oh, in all the good times I found myself longing for a change, and in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I found myself longing for a change, and in the bad times I fear myself. I'm over the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where it can hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. Oh, I'm on the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash to the surface when it can hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. Ja, wauw, wauw, wauw. Heerlijk weer dat applaus, hè? Ja, en dan kom ik hier het podium oplopen en dan moet ik jullie een vraag stellen. Maar jullie hebben mij gewoon stilgezongen. Ik stond achter de coulissen. Ik denk, ik moet ze wat vragen, maar ik weet het niet meer. Ik was sprakeloos. Jij ook? Dat was de bedoeling, toch? Was de bedoeling? Nou, dat is je bij mij in ieder geval gelukt. Top, helemaal goed. Vond je het lekker, dit nummer? Fijn nummer? Ja, nou, ik vond het heel tof. Ik vond het ook heel tof dat het, de samenzang vond ik heel erg leuk. En de uithaal was gigantisch natuurlijk, dus dat was wel erg leuk. Ah, Simone, wat een uithaal. Heb je daar nou lang op moeten oefenen? Vaak vooral, ja. Niet te lang, want dan heb ik geen lucht meer. Dan is ademnood van net weer... ja. Ja, dat willen we niet. Ademnood willen we niet. Ja, Dwayne, zit je er al een beetje in, zo in de jury? Wat denk je zo? Gezellig? In de jury, dat heb Ja, je goed gezien. maar zit je er ook al in de avond? Denk je, dit is mijn plek? Ja, ik vind het leuk. Ja, ik zag je namelijk heel erg genieten net. Ja, ik was even in het moment gezogen. Ik was, Dat zag ik, ja. Ja. Nee, ik vond het top. En Simone, wat een ongelofelijke stem heb jij. Dat is echt heel goed. En dan ga ik even naar Nick. Ik ga het grapje over Nick en Simon maar laten, want dat zal er al geweest zijn, denk ik, vorig jaar precies. Ja. Dan slaan we die over. In ieder geval, het moeilijke hieraan is dat het liedje wat jullie kiezen. En de anderen, die
nog niet helemaal ervaren met zingen zijn, die konden de performance natuurlijk opeenzetten en dan een beetje verbloemen dat het niet zo lekker liep met de stem. Daar had jij dus meer moeite mee nu. Dus de stem lag echt vooraan. En dan heb je ook nog zo'n zangeres naast je staan. Ja, die knalt je letterlijk van het podium af. Daar kan bijna niemand naast staan zonder onder te doen. Dus het viel in dit nummer natuurlijk wel meer op dat je geen ervaring hebt. Dus, maar ik vind het wel heel moedig dat je daar bent gaan staan met zo'n nummer en je zo kwetsbaar hebt opgesteld. Daar wil ik je alle complimenten voor geven. Ja, top, dankjewel. Ja, Tina, heel veel moed, maar ook nog eens een moeilijk nummer. En zo'n fantastische zangeres. Doe het ze maar eens na, of niet? Ja, ik vind het echt heel dapper. Sowieso vind ik het dapper dat je weer, volgens mij, als ik me goed herinner, als eerste begint. Ja. Vorige keer ben je volgens mij ook als eerste begonnen, dus dat doe je gewoon weer. Dus dat voelt toch ergens iets comfortabel voor jou genoeg om dat te doen. Is dat zo? Ja. Ja, goed zo. Mag je best ja zeggen. Niet zo moeite mee. Wat dat nee, goed zo. Goed zo. Dat is mooi om te zien. Het viel me op dat dan hoor je jouw stem ook heel erg goed. En je hebt een super mooie, warme, zware stem. Daar vond ik fijn om naar te luisteren. Kijk, je was wel zoekende soms in toon en zo. En soms komt die toon heel mooi uit. En soms misschien een beetje niet. Maar ik vind jouw stem wel... Ja, heeft wel potentie, omdat het zo'n mooie timbre heeft. Nou, dankjewel. Niet verwacht, maar dankjewel. Ja. Het vergt nog enige oefening om zo goed te worden als jouw buurvrouw. Nou, ik vind met deze mooie woorden, want het zijn mooie woorden. Je hebt potentie en ik vind het super knap gedaan. En volgens mij vindt het publiek dat ook. De jury gaat overleggen. Ja hoor, er mag geklapt worden. En jullie gaan lekker naar de green room. Het zit erop. Ja, dankjewel. Ja, daar komen ze aan. Nick en Simone. Kom erbij, Nick. En hoe voel je nu? Is er een beetje last van je schouders gevallen? Een beetje, ja. Of stond je er wel lekker in van tevoren? Nou, ik ben niet zo zenuwachtig normaal. Nee, dus ja, maar het is, ik ben blij dat we het gehad hebben. En het ging goed. Dus ja, mooi. En tussen al die feestnummers best een moedige keuze, toch? Ja. Voor wie kwam dat nummer? Nou, eigenlijk van jou. Ja. Volgens mij, toch? Ja. Mijn favoriet nummer? Nou, een leuk liedje, toch? Mooi liedje. Ja, supermooi. Niet steeds favoriet, maar wel een leuk liedje, ja. Ja. En jij knalt er helemaal even overheen. Ja, dat was wel even lekker, ja. Heerlijk. Onze troef, hè? Jullie troef, jullie hebben de zaal, maar ook Natalia er stil gekregen. Ja, nou, missie accomplished. Ja. En ook nog heel mooi jurycommentaar, toch? Ja, zeker. Ja, daar waren wij even stil van. Ik ben er nog stil van. Ja. Dat ben ik niet zo snel, hoor. Ben je niet snel, hè? Klopt. Nee. En die finale, wat denk je daarover? Is die in zicht? We gaan het zien. Nee, we zien het wel. Ik weet niet. Er zijn heel veel goeie en we zijn allemaal leuk. Het is allemaal voor ons plezier, dus we mogen de beste winnen. Ja. Heel mooi gezegd. Nou, nu mag je even lekker gaan genieten. Dank jullie wel. Tijd voor onze laatste kandidaten. Ze trapte de eerste show af en nu eindigen ze de sing-off. Manuela, hoe kijk je daarop terug? Ja, wel leuk. Het was gezellig. We hebben goed gezongen, dus ja, ging goed. Hoe voelt het om Beringen te vertegenwoordigen? Ja, heel leuk. Heel leuk en goede reacties gehad ook. Dus ja, heel fijn. Word je al herkend? Ja, hier en daar wel. Dus ja, en ja, leuk dat ze dan zeggen van, oh, leuk dat je meedoet. En, ja, dus... Wel een beetje bescheiden, hè? Hier en daar worden bekend. Ja, bescheiden, zeker. Oké. Ook voor jou hebben we een filmpje laten maken. Weet je al, vermoed je wie? Ik heb een vermoeden, maar ik laat het op me afkomen. Oké, we kijken samen. Hey mam, we willen je heel veel succes wensen vanavond. Zingen is altijd je passie geweest en heb je altijd superleuk gevonden. Nu sta je als duo op het podium. Super spannend, maar ook dat gaat je lukken en het gaat helemaal goed komen. Daar hebben we alle vertrouwen in. Heel veel plezier en zet hem op. Toi, toi, toi! Manuela. Ja, daar was ik al bang voor was. Doet geen pijn, hè? Doet geen pijn, maar wel heel erg mooi. Ja. Trots. Zeker trots, ja. Met 2 meiden, ja. Mooi.
Ook jullie hebben geoefend de afgelopen 5, 6 weken. Ook niet zonder traan, maar het resultaat was er. We gaan even kijken. Bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love. Wij gaan Bye Bye Love zingen van de Everly Brothers. En ik moet zeggen dat dat best wel goed gaat. En Staf? Ja. Ja, dus weer tweestemmig, dus Ja. we gooien weer alles in de strijd. We gaan ervoor. Ja, absoluut. Ja. Bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Ja, lastig. Ja, de tweestemmigheid is altijd lastig. En het is, voor mij is het vrij hoog. Ik moet vrij hoog zingen. Dus ik probeer er alles uit te halen. Dus ik hoop dat ik bij stem blijf. En natuurlijk steun krijg van Manuela. En dat krijg ik Dat zeer zeker. Dat zeker. En de regeltjes, ja, dan af en toe niet omdraaien. Nee, dat is nog dat is verbesselen. Ja. Hello emptiness, I feel like I could die. Bye my love, goodbye. En met Bye Bye Love zijn hier voor Beringen, Staf en Manuela. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new. She sure looks happy, I'm sure I'm blue. She was my baby till he stepped in. Goodbye to romance that might have been. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye my love, goodbye. I'm through with romance, I'm through with love, I'm through with counting the stars above. And here's the reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye my love, goodbye. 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 Dat doen we nog eens. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye my love, goodbye. Bye bye my love, goodbye. Dankjewel. Zo, dat was een zucht van verlichting bij Staf. Kom gezellig bij mij staan. Kom gezellig bij mij staan, ik bijt niet. Hoe ging het, Manuela? Ja, voor mijn gevoel ging het wel goed. Ja, ging lekker. Ja. En bij jou ook, Staf? Zeer tevreden. Meer overtuiging? Ja, zeer tevreden. Ja, mocht er zijn. Mocht er zijn. Het valt mij en de anderen ook op dat jullie een voorkeur, denk ik, hebben voor wat oudere nummers. Ja, dat zou kunnen. Maar het is wel lekkere muziek. Dus ja.
Mee eens, hè? Helemaal mee eens. Ik ben fan van 60, 70 jaar muziek, dus dit is er eentje van. Dit is zelfs nog ouder, 1958. Daar kunnen we niet omheen, hè? Iedereen kent het nummer. Ik zag het net op de monitor. Iedereen klapte mee, deed mee. Dus Bye Bye Love. Naar het publiek, denk ik, hè? Ja, tuurlijk. Ik ga het vieren en zo meteen de uitslag. Oh ja, jurycommentaar. Oeh. Ja, belangrijk. Jury. Dwayne, wat vond je ervan? Ja, ik zit in een struggle, want ik had iemand met ver op 1 staan net. En toen kwam jij. En toen dacht ik heb eigenlijk nog niemand zo goed tweestemmig zuiver horen zingen vanavond. Dus ik heb een beetje een probleempje wat ik zo meteen moet gaan overleggen met de mensen hier. Want ik vond het echt de sterkste tweestemmige zang die ik gehoord heb vanavond. Die kunnen jullie in jullie zak steken. Zit erin, zit erin. Theo, je wil ook heel graag iets zeggen, ik zie het. Ja, tuurlijk wil ik wat zeggen. Ja, van mijn kant uit, het is een liedje wat eigenlijk gaat over een gebroken over liefde. Hè? Waar de verteller die neemt afscheid van zijn vrouw. En uiteindelijk wordt dit liedje toch een meezinger. En dat hebben jullie goed gedaan. En eigenlijk zou het pijn moeten doen, dit liedje. Maar zoals het origineel gemaakt is, krijgt iedereen er stemming mee. En dat hebben jullie ook gedaan en dat vind ik knap. Ja, keurig. En met deze fijne woorden kunnen jullie nu naar de Green Room. Ze worden onthaald hier. Wat een applaus. Manuela en Saf. Manuela, kom naast me staan. Kom naast me staan. Saf daarnaast. Hoe voelt dat? Ja, lekker. Was het spannend voor jou? Jawel, het was wel spannend, ja. Dus, maar het is gelukkig allemaal goed gegaan. Ja. Je stond er heel ontspannen bij. Je pakt zomaar even die tweede stem. Of zat er toch heel veel repetitietijd aan vooraf? Ja, wel repetitietijd, maar ik had even wat spanning. Ja, dat probeer je dan weg te... Hè? Dus ik ben blij dat het er ontspannen uitzag. Ja. Staf, hoe vond jij het gaan? Geweldig. Ik ben zeer tevreden. Mag je rustig weten. Heel trots. Ja, zeker weten. Mooi. En wat vond je van de jurycommentaar? Ja, goed jurycommentaar. Ja, leuk om te horen, ja. Ja. Heb je vertrouwen in die finale? Nou ja, ik gun het ze allemaal, dus we zullen het zien. Ja. Wacht dan. Nou, nog heel even in spanning afwachten en nog even allemaal duimen draaien. En dan, dan weten we wie er doorgaat naar die finale. Ja. We zullen het zien. Ja. Dat waren de 6 kandidaten van vanavond. Het zit erop voor deze 6 paren. 1 van de 6. Lastig, hè? Heel lastig, ja. Ik zou geen jury willen zijn. Jury, we gaan het rijtje heel even af. Theo, ik ga weer bij jou beginnen. Jouw eerste reactie, een korte reactie graag. Ja, precies wat ik in het begin zei. Ik vind het fantastisch wat hier gebeurt. Echt, dat meen ik echt. Ik wist niet wat ik moest verwachten. Ik had het wel even op tv gezien. Maar dit is echt prachtig. Jullie hebben het goed voor elkaar. Tina. Ja, ik heb vooruitgang gezien. Dat wilde ik graag zien, dat heb ik gezien. Daar ben ik heel blij mee. En ik vond het echt heel leuk. Dwayne. Ja, ik sluit me erbij aan. En we zitten in een maatschappij, als je je hoofd boven het maaiveld uitsteekt, dan wordt het vaak eraf gehakt. Dus ik vind het zo knap dat deze mensen gewoon uit hun dagelijks leven stappen en hier komen staan. En dat we samen met muziek en cultuur bezig zijn. Moeten we meer doen. Juryvoorzitter. Oh, wacht. De juryvoorzitter, het laatste woord. Nog nooit iets van gemerkt. Nee? Dat doen we ook. last van? Nee. Anyway. Ja, ik ben super trots. Ik ben echt heel trots op iedereen. En inderdaad, progressie. Iedereen heeft genoten van zijn performance. En nogmaals, het blijft gewoon heel moeilijk. Want de ene zanger zingt beter dan de andere zanger. Alleen al in de zangers is er een enorm verschil in hoe sterk ze zijn. En bij de niet-zangers, idem. Sommige niet-zangers zijn stiekem eigenlijk wel een zanger. Ja. En andere niet-zangers zijn duidelijk niet-zangers. Maar dat is nou net ook het hele concept. Dus wij hebben ook maar iets opgeschreven waarvan wij denken dat het dat dan moet zijn. Dus ik hoop dat het allemaal in elkaar valt zoals het moet. Ik stel de laatste vraag aan jou voor een speciale reden. Jij maakt hen mee, hebt hen meegemaakt. Ja. Neem je nou ook die tijd mee in jouw resultaat, in jouw beslissing?
De coachingtijd. Ja. Of ja, tuurlijk. Want ja, wat ik de vorige keer bijvoorbeeld bij Peter en Naomi al zei, die groei die ik bijvoorbeeld bij Peter heb gezien als niet-zanger. Ik gaf hem vorige keer het compliment van dat ik denk dat hij de meeste vooruitgang heeft geboekt van iedereen van de niet-zangers en zangers in dit hele proces. Dus ik zeg niet dat Peter de beste zanger is, maar ik kijk naar de hele groei. En ik denk dat ieder voor zich daar echt in is gegroeid en dat ze daar heel trots op mogen zijn. En Mooie ik woorden. in ieder geval. Ja. Dankjewel voor jouw woorden. Ja, dankjewel jury. Voor jullie zit een moedige taak erop, want er moeten punten geteld worden. Want we zijn natuurlijk heel erg nieuwsgierig wie die laatste plek heeft voor de finale. Laten we nog heel even terugkijken naar hoe de paren het vanavond gedaan hebben. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be that man who walks 1,000 miles to fall down at your door. Ba-da-dum-da, ba-da-dum-da, ba-da-dum-da-dum-da-dum-da-da-da. Reuzenrad, rij maar door en laat niet zweven, want zo is het leven. Reuzenrad, kom rij maar door. Moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen er niet blijven, we kunnen er niet langer blijven staan. De kans is groot dat ik krijg wat ik wil van jou. Mond op mond, we doen het nou. Ademnood, even nu maar bloot. In the shadow, in the shadow, la la blow. In the shadow, far from the shadows now. Bye bye love, bye bye sweet caress. Hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye my love, goodbye. Bye bye my love, goodbye. Bye bye my. Goed, inmiddels staat Nienke naast ons. Nienke, jij hebt de Sing-Off gevolgd met die andere juryleden. Jullie hebben samen een beslissing genomen. Was het lastig? Ja, dat is wat ik straks zei. Het is gewoon echt ook een beetje appels met peren vergelijken. En we hebben zo goed en zo kwaad mogelijk geprobeerd om naar alle aspecten te kijken van die groei waar dat we het de hele tijd over hebben. En daar is een uitslag uitgekomen. En die uitslag is gewoon nu een momentopname. En het kan best zijn dat die morgen anders zou zijn. En ja, het interesseert toch ook allemaal niet, jongens. Het was toch leuk en we hebben een fijne avond gehad. En ik heb genoten en jullie hebben genoten. En dank je wel. Ja. Nou, het verlossende woord. Welk paar is de laatste finalist volgende week in onze finale van de Sing-Off 2025? Degene die door zijn naar de finale zijn Marion en Lisa. Marion en Lisa. Oh, ze kunnen het niet geloven volgens mij. Kom er even bij. Marion, je had je jas al uitgedaan, maar je mag ze... Moet ik je even helpen? Even. Wat? Jouw eerste reactie? Geweldig, dankjewel. Dankjewel, zaal. Dat is jullie. Geweldig. Geweldig. Ja, en jij, Lisa? Je zag het waarschijnlijk net. Ik was gewoon aan het schreeuwen. Ik ben super blij. En super trots vooral. Super trots op Marion. Dat betekent dus dat het er nog niet op zit, het avontuur. Je mag nog een keer gaan shinen op dat podium. Je kunt het nog niet geloven, of wel? Jawel, maar dat ik nou nog een keer moet. Ja, daar hoort er dan ook bij.
Ja, maar dan komt het toch helemaal goed. Net zo swingen als de vorige keer. Ja. En dan komt dat helemaal goed. Ja, nee, is goed. Gaan we doen, hè? Nog een laatste tip? Of we gewoon hetzelfde doorgaan zoals net? Nou ja, ik zeg spieren opwarmen en dansen maar, toch? En zingen natuurlijk, en zingen. Niet vergeten om te zingen. Ja, nee. Gaan we doen. Heel veel succes in die finale. En je krijgt nog een daverend applaus natuurlijk hier. Hoe leuk, hoe leuk. Oh, en wat zijn ze blij. Hè? Wat een mooie avond hebben we gehad. En vooral wat een spannende avond. En de sing-off zit er nu op. Maar wij weten wel welke 6 kandidaten er volgende week gaan strijden om die nummer 1 in de finale. Voor vanavond was het dat dan. En volgende week zijn we terug met een hele spannende finale. Ik dank jullie wel voor het komen naar Doc 6. De kijkers en luisteraars thuis, hartstikke bedankt. En tot de volgende week naar die grote finale van Singing Peel en Maas 2025. Singing Peel en Maas wordt mede mogelijk gemaakt door Bakkerij Broekmans, Stadskappers, Douglas Spanningen, Larabel, Bier en Wijnhuis Spanningen, Doc 6 Theater, Tof Dames en Herenmode en het Jan Smeets Fonds.